Die had even inventariseerd. Er zitten op dit moment 0 vogels te breeden. Een gloed naar Kuierpaad. Het Grafinnenpaad eerst, tussen Eersterrein en de Steenswei bij Gariep is online, maar meer als de helft van het hier dicht. Vanwege briedende vogels. Maar dat laatste zorgt voor een soort vraagtekens bij de plaatselijke vogelwacht. Wij wisten helemaal van niks. Zoals ze ons nou van tevoren vragen van wil je hem even inventariseren als er ik briedende vogels zit, dan gingen we dat even dienen. Maar wij wisten, in één keer stierde er samen een boer en een groot hekwerk. En dat roept de nodige vraagtekens bij ons op. Waarom moet ze dat nou dienen hebben? Want de leden van de vogelwacht houden het gebied in de gaten. Op dit moment kunnen we zeggen dat er geen briedende vogels zitten. Vast zo 4 dat wij het weten. Alleen nog op de andere kant bij de oudheid van Huttegriep. En dat zou ze een agressieve buizenwijze kennen. Maar ja, die zit dus op de andere kant van de wei. Dus nevens ons levert dat geen gevaar op voor kuierders. De gemeente Tjerkstadiel denkt er oor en jouwt in een reactie om dat het gaat om ierroen beschermen nesten. Daarom is het paad in Oelismij de provincie ook vast zo'n lange tijd afsletten. Daarnaast deelt de bescherming net alleen nog voor het nest, maar ook voor de leefomjouwing, nevens ze wordt vierder. Dags hoop het Gariep net dat het kuierpaad in december dicht blijft. Het paard is dan oorbodig, want ik zie de meesten net in de wintermaand niet langs komen net. Nee, dus het is eigenlijk meer bedoeld in de zomer. En dan kan het mooi rond je Gariep meisje. Maar zo wordt het niks.